Papa. We gaan terug naar huis, want iets vergeten. Zoals elke vakantie. Mijn auto wordt pakket niet gezegd. Yay! Terug naar huis. Ja, cool. Heel goed. Broer, vind jij het nog leuk in de auto? Vind jij het nog leuk in de auto? Wow, wow. De scherpe bak naar rechts. Hoppakee. En we zijn binnen. Ja. Cool, hè? Kom even. Welkom. Groen. Uit. Huisje. Bij mij verandert er niks, is dat normaal? Jij zegt gewoon zo. En een aapje erbij gekregen. Oh. Dag, aapje. Hallo. Ah. En nu begint de kans. Zara gaat even de sanitaire voorzieningen testen. Voor de honden. Oh, we zijn in de kinderboerderij en we hebben een dief gespot. Daar. Oh, die zit toch altijd met mij. Oh my god, ik trek dat aan of zo. Nu ondertussen weten jullie het al wel. En ik heb enorm veel bang van. Wolven zijn papegaaien. Zoals jullie de vorige film niet gezien hebben, check de speeltuin challenge. Toen is er nog iets gebeurd. Gewoon een papegaai. En dat achtervolgt mij voor de rest van mijn jonge leven. Oh, kijk, probleem. Wat was dat? Kaka. Over het heel park zijn van die dieren in hout gemaakt. En echt veel. Het houdt niet op. Mijn hond is kapot. Hey! Ah! Oh mijn god! Ah! Oh, zat weer op! Lekker gezellig aan de zee s'avonds. Waaier een beetje weg. Ah. Ik ben gewonnen. 8:50 s'avonds en we zijn nog altijd... wakker. Hey. Ik heb koken op papa zijn hoofd. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Ik wil naar huis. Papi Serge. Goedemorgen. Goed slapen. De hond.
hoort er bij een vakantie, met het te zien. Een fotoshoot van Lia natuurlijk. Zo typisch. Laat eens zien. Ja. Laat eens zien wat in zijn werk gaat. Okay. Dat is hier professioneel, hè? Nu nog een beetje opzij kijken. Ja. Een beetje schuin opzij. Ja. Help mij alsjeblieft voor later. Ik ben 14 jaar, ik ga dat niet aan kunnen hoor. Hé, niet duwen hè. In de 14 jaar heb ik geen haar meer op mijn hoofd hè. Een leger van rolstoelen achter ons gekomen. In Blankenberg zitten al mensen, maar dat is wel letterlijk allemaal achter ons. Kom aan, volg. We gaan een Duits verslaan. Papi Serge. Hey, stop, nee. Slaag gewoon met gsm. Wat is die? Schattig en klein. Dus dat je ziet wat er in zijn pamper altijd zit. Dat is precies van de mens van 80. Ik zal mezelf ook anders eens even filmen, want anders word ik nooit op camera gepakt. Dus bij deze, ik ben Sienna. Ik ben mee op vakantie. Stomme en de stomme papa. Oh, oh. Jongens, meisjes. Lia. Stop, je bent de Barbie-pop. Stop, je bent de Barbie-pop. Doe ze nooit of ze kocht, checken we naar de deur. We gaan een reisje doen met mijn paard, maar wie het snelste wint, die heeft gewonnen en die krijgt heel veel. Hé, hey, nog niet vertrekken, hè. Niet vals spelen, dat is het paard. Dat is Lia, voor een verwarring te voorkomen. Dat is papa. En papa gaat winnen. Wie gaat tellen? Ik. 1. 2. 3. Ik ga winnen. Ik ga winnen. Oh. Oh, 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 oh. Hey, stop, stop.
Je hebt geen andere kleren bij. Tot zover mijn mooie schildpad. Ik krijg hier nog wat! Het is echt niet meer normaal eigenlijk. Met twee kinderen op vakantie gaan. Letterlijk. Op stap gaan met twee kinderen en een huifkar. Kijk. Zakje. En een hond op nog ergens hier. Een baby. Die zie je eronder. Halve vibra mee. En nog een aapje. Een aapje ook bij. En Shena. Lia, gevonden. Kijk, papa. Geef me geen chips opeten van de grond, denk ik. This is all you need. Be your everything. Yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Het is... Wat is het? Ik weet niet wat het is. 11:00. 11:00? En Lia is toch wakker? Wat zijn we gaan doen? Naar het... strandje geweest in het donker. En wat hebben we gezien? De zon ging... zakken in de zee. En we zijn ons huis kwijt. Slechte ouders. Ik wil mijn mama. Welkom bij het hoorste ter wereld. Dit is een spinnenweb. Ik weet niet of je dat ziet. In het midden van de weg. En daar hangen... echt veel larven aan. Maar echt veel. Zie. Ik weet niet of je het kunt zien. Ah, dat zijn rupsen. Dat zijn fucking rupsen. Dat is echt vies. Wacht. Hier. Oh my god. Dit. De rupsen. Nee. Zie, hier. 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 Dus dit is het straat. En hier. Als je goed kunt kijken. Ik ga het proberen niet aan te raken, want ik vind dat echt vies. Zie hier. Helemaal draden met rupsen over de weg. Ja, want dat zal niet meer kramen. Lekker. Gratis maaltijd in Centerparks. Weg!
Oh. He needs some milk. Ja, hij is kwaad. Laatste avond. En heel de dek afgewandeld. Van Blankenbergen tot? Blankenbergen. Ja. Papi Serge. 11:50. En wij beginnen met de opruim. Een goedemorgen. Het is vertrekdag. Gisteren nog tot 1 uur liggen opruimen en opkuisen. Omdat we het fantastische idee hadden om nog naar het strand te gaan s'avonds. Dat was echt geen goed idee. Het was wel leuk. Maar we waren thuis als het donker was. Met deze 2. Hoi, 3. Nog een kindje bij. Dag, huisje. Dag. Dat was het. En dan nu nog een lange weg naar huis, uitladen. En we zien Spito. Ik hou jullie op de hoogte. Zijn we dan opnieuw ontbijt. En dit gaan wij missen thuis. Smakelijk. Alles zit erin. Eindelijk. Zie, propvol. Oh, fuck, mijn oplader. Ik heb nog maar 4%. En ik moet mijn rugzak zoeken hier tussen. Help mij God. Tips voor op verlof. Passeer nooit een winkelstraat. Passeer nooit een winkelstraat, mevrouw. Nooit. En te genieten. Je smaakt smoot hier, rat. En die heeft een heerlijke. Slushie. Mag ik het toch niet zien? Blauw. Dat is een slush koning. Oh, ik heb het warm. Mama, zal ik oh, hier zijn we weer. Iedereen is al naar huis van het park en wij zitten hier lekker. Boe! Boe! Nu zeg ik al op elke video, zeker 2 keer, dat ik enorm veel angst heb voor vogels. En wat doet Lia? Jagen achter de meeuwen, zodat die naar hier vliegen. Echt. Serieus. Serieus. Lia, kom.
Jos heeft net zijn vrouw ten huwelijk gevraagd. Hij wacht nog op een antwoord. Ze is nu 2 dagen weg. Zijn knie begint pijn te doen. Arme Jos. Laten we allemaal onze steun betuigen aan de Jos. Hashtag red de Jos. Oh my, wat een zalige vakantie hebben wij gehad. Het is echt veel te snel voorbij gegaan. Maar ja, dat is dus met elke vakantie. Nu zijn we nog een beetje op het strand aan het wandelen. En dan gaan we terug naar huis. Alles uitpakken. En kuisen en doen. Maar goed, daar gaan we nu even niet aan denken. Nog even genieten van onze strandwandeling. Kijk eens nou! Hoi. 12 uur 's nachts en wij halen een brood. Want wij moeten morgen uiteraard gaan werken. Het gaat morgen echt wel pieken, hè. Maar ja, Pia moet naar school, ik moet gaan werken. Het leven gaat voort. Ik kan niet altijd vakantie zijn. Oh, is nog iemand wakker? Nog een nacht raaf. Wat zit ik aan gaan doen, jongen? Oh, mijn flos tegen dat stuur. Is er brood? Jullie zien het eerst. Ja, maar er is wit. Wit, dat eet ik niet zo graag eigenlijk. Wit en 1. 1 grof, we hebben chance. Het is de broodautomaten review. Broodautomaat van. Er staat geen naam op. Multigranen is er ook. Dat kost 3 euro. Hé. Ook geen keizer van China, hè, man. Mister Hype. Voilà. Uithalen. En altijd controleren dat er echt wel brood in zit. Dus op hetzelfde geld zitten daar patatenschillen in. Je weet dat niet. We have a winner. En nu alle filmpjes overzetten. En dan vliegen we morgen in de edit. Niet meer vandaag. Het is 11:45. Het is goed geweest. En heb je wel eens gecheckt? En we zitten aan 915 bestanden. Dat is veel. Waarvan foto's en filmpjes. Alles wordt heel kort gefilmd en afgezet. Maar nog, dat is veel. Dus dat gaat nog wel even duren. We laten het lopen. En we zien morgen wel wat er is aan geworden. Tot de volgende. Papi, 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 papi. Vergeet niet om te abonneren op ons kanaal onder de video. Doei! Ja! Ja, ja, ja. We zijn thuis, ik ben moe, ik ga slapen. Dag!